Nederland was bijna niemand meer overgebleven. En ze is 2 keer bij ons in Jeruzalem geweest. Maar later heeft tante Geeske gezegd... als er niemand had gekomen om je af te halen... dan had ik je willen houden. En alles is goed afgelopen. We hadden gewoon een speciale band. En dat is zo gebleven, altijd. En ze hield van me. Ik dacht direct van, dit is heel bijzonder. In die zin, het wie mij namelijk net bekend... dat er opnamen waren van een Joodse onderzoekband in de oorlog. Het bijzondere ervan is dat er een Joods onderzoekstuk op staat. En haar naam is Lea Cohen. Meest opmerkelijk vind ik eigenlijk dat je de oorlog net zag. Het is een film dat de mensen heel ontspannen binnen. Ze zijn aan het thee drinken, aan het koffie drinken. Ze zijn aan het stoeien. Ze zijn aan het bootje varen. Maar net in een van de beelden zie je dat het oorlog is. Dat is wel heel bijzonder. Wilst Lea Cohen als onderzoekstukken wel gewoon vrij rondrent in het dorp. En dan zie je het enorme contrast met Bigeliks en Famke als Anne Frank. Zoals Anne Frank hebben van zelfs ik een heel soort west. Die het jarenlang opsletten hebben zitten in een kamerke op een zolderkamer. Stilwezen moesten oerdij. Omdat ze geen lood mochten meidje. Ze konden wel naar het huisje, maar ze konden net terugspelen. En als je dat dan zag in vergelijking met deze beelden, dan is dat wel een enorm groot contrast. Eerst de vogeltjes, eerst een mooi fluitje. Ja, en dat ooit. Dus met me recht stapt had. Ja, kun je je net voorstellen, hè? Ja, maar Han en Lea en Heid. Wat een mooie wereld. En al die binnen, het is praten komen. Ja. Van al die mensen die je rond hebben. Kun je je net voorstellen, hè, dat zo lang links hij hier 16 had. Ja. En dat in de oorlog, dat het alle keer cool, hè? Om je heen gebeurde van alles. En zij gingen naar de speeltuin en naar het bos en een bootje varen. Ja, maar ja, picknicken. Ben moesten echt ben wezen natuurlijk in oorlog. Ja, dit was in 1944, dus het was wel een tijd dat het wel heftig al hier was. Toen waren ze in de buurt bij de plank waar het prieeltjes die aan de andere kant van de wetter. Volgens mij weer dat hier ergens.
ging je in de binnen. Daar op die kant. aan de andere kant, ja. Daar zeggen ze hoe het wetter uit. Ja, daar winnen Mem en Lea met z'n beiden. Ja, met de voetjes boven het wetter te Ja. bungelen. Mooi. Dit is de laatste foto die van de familie Cohen is genomen voordat we zijn ondergedoken. En ik herinner me dat de fotograaf had gezegd dat we moesten glimlachen. Nou, ik maakte een partouf. En mijn vader die was zo ernstig, die kon helemaal niet meer lachen. In jontje 43 liep het nog een kwestie van tijd voordat ik de familie Cohen deporteren wilde zal. De razzia's in Amsterdam binnen dan al haast een uur ondergang. Maar de Cohens krijgen help uit Veenendaal. Lang bleef ze net meer bij elkaar. Lea komt uiteindelijk naar verschillende onderzoekadressen te longen bij Frans en Geeske Kloosterman in Enkwieren. Ik kwam daar 's avonds laat aan en ze had de kinderen expres opgelaten zodat ik hun zou zien en zij mij zouden zien. Het was net of ik bij familie kwam. Het was zo'n prettige ontvangst dat ze me expres opwachten en dat ze me kwamen dag zeggen. Ze spraken altijd Fries. Daar, dat bord daarachter, dat staat ook... Sissen is net, maar dwaan is een ding. Dat wil zeggen dat praten, dat is aardig, maar het komt op doen aan. Het waren meer onderduikers. Ik en Gerrit Waas en er was nog een oudere man, ik weet niet meer hoe die heette. En later kwamen er ook nog 2 meisjes uit Limburg, die kwamen, toen werd dat geding, en toen kwamen ze ook. En er kwamen nog jongetjes uit Amsterdam. En ja, er waren altijd heel veel. Mijn waar zullen Frans en Geeske, jonken de onderzoekers die ze zelfs onderdak jouwen, ook nog zo'n 100 oren aan een onderzoekadres helpen. Frans Kloosterman die had na de oorlog, in 1944 nog, had hij zijn verhaal hoe de oorlog had hij op papier zetten. Dat is een heel wijdwijdig verslag. En daardoor dacht ik wel blikken dat hij net benauwd weer. Hij wie bij allerhande verzetsacties wie die ik belutsen. Ze hebben een heel soort, en dan zie ik ze, ik zie vrouw, hebben een heel soort jorden onderbracht. Ik bij hunzelfs dus, maar ik bij oren, verzwargen. En hij had belutsen west bij, bij het onderbrengen van wapens. En dat weer wel een van de meest gevaarlijke klussen eigenlijk. Want de Duitsers die werden daar wel het meest fel op. Dat weer natuurlijk, ik vaar hun zelfs het meest gevaarlijk. Een durfhaal. Een hele vrolijke, gezellige man. Ja, heel gezellig. Ik bedoel, hij had altijd wel wat leuks te vertellen en zo. Je merkte thuis helemaal niet dat hij wat gevaarlijks deed. Helemaal niet, dat hebben we nooit gemerkt. Hij die zag de adressen en dus mem die bracht ze erheen. En mijn mem wie koerierste, die bracht dus brieven voort en die wie ook heel actief. Nou, het zijn hele warme mensen. Mensen die en die echt vonden dat moesten je, dat dien je. Je moest met z'n allen er doorheen, dus helpen. Ja, dat paste wel heel goed bij hen. De vindst van de film brengt de oorlog in Ien weer dichtbij van de familie Kloosterman. Paak en beppensister Frans Reitsma is al weekendwaande in kaart te brengen hoe de film ter stand komen is en waar het erop staat. Het middelpunt van het beeld is een orenonderzoeker die bij mijn paak en mijn beppen ziet. En de heid van deze onderzoeker die hier een fotozaak. En we hadden dus sterk het vermoeden, omdat dit het eerste stukje film is wat überhaupt van mijn paken op de bandjes zit,
dat het misschien wel zo geweest is dat die heid die filmcamera naar Ingwerum gebracht had. En dat dit eigenlijk de eerste dag is waarop mij die filmcamera echt filmen is. Want in het verleden van de film aan ze just dat ze eigenlijk dwars door het dorp heen rennen, al die mensen inkomen en ja, bijna dat ding uitproberen in binnen. Hè. Zo viel het ook een beetje. En dan komen ze de postbode in, de lokale postbode. Dat weer de buurman van mijn paken, Berend Bakker, die het samen met mijn paken een hele grote verzetswerk gedaan had. Echt nog wel opvallend hier is onder in de hoeken juist een heel iets bandje te zitten. Dat is ook een Joodse onderdoeker die bij Berend Bakker onderdoekt ziet. Het lietse bandje hier helemaal onder in de hoeken. Krijgt de zin. Hij komt letter nog een keer wat duidelijker in beeld. Het verhaal wordt dat mijn Beppe inderdaad samen met de vrouw van Berend dat bandje Dokkum ophellen had. Harry Leo David ziet er. Het van wat we hier zeggen is Fietje Buitenkant. Ook een Joodse onderdoekster. Die ziet bij een oorgezin in Ingwerum onderdutsen. En vervolgens zeggen we Lea. En we hadden deze filmpjes lessons met Lea nog pensioen. Toen zei Lea van ja, ik weet nog dat Paker Frans zei van ja, ik maak daar eigenlijk net filmpje. Ik weet dat hij ermee bezig was, maar ik weet niet wat voor een camera het was. Hij was de enige die zoiets had. Niemand had zoiets. Oom Frans maakte die film hoofdzakelijk voor zijn familie. Maar ik hoorde er ook een beetje bij. En dan zie je dat ik zo mijn hand voor mijn ogen hou. Omdat hij had gezegd dat ik niet op de film mocht. Als ik dan zag dat hij in de buurt kwam, dan deed ik zo. Dan rennen we nog even aan het hoofd staan. Wat hebben we nou Nee. We komen hier altijd last. We komen hier altijd last van. Ja. Daar is de ingang van de winkel, bij die twee ramen. De winkel weer om de hoeken en daar heb je echt een groot ruit. Daar Ja. zijn nou 2 ruiten kan. Ja. En dan daarboven wie dat slipkimke, werd Lea geslipt en nee. Mijn moeder had in het begin tegen ons gezegd dat we naar niet-Joodse mensen zouden gaan, omdat het voor ons te gevaarlijk werd. En dat we dus bij vreemde mensen zouden komen, maar we hadden hetzelfde God. En zij dienden hem anders, maar het was toch dezelfde God. En dan moesten we ons best doen om met hun mee te doen. Zodat we niet zouden opvallen. Maar we mochten nooit vergeten dat we Joodse mensen waren. En daar heb ik altijd aan gedacht. Ik heb altijd mijn nachtgebed gezegd in het Hebreeuws. Toen ik terugkwam was iedereen... begreep niet hoe ik dat nog wist. Hamalach HaGoel, Oti Mikol Rava Goele. Dit is een stijl, hè? Oh, maar er zit nog vlierbedekking op. Er leuning bij. Ja, en je hebt vlierbedekking. Wij hebben een ijzeren trapje. Ik herken je niks meer van. Het is zo oorzaak. Nee, dat is net. Je ziet hier nou. Nee, Je ziet er net. Nee, ik herken er echt niks meer van. Je bent een schoolkelders, alles in een schoolkelder. Ja. Die zit daar. Het dwarken zit nou hier. Nou, dat ik van binnen dicht. Net sinds de dreiging gaat Lea in Ingwerum gewoon naar squallen. En op een mooie zomerdag nemen Frans en Geeske haar mee naar de Boaterstunie van Kleester. Te gerren met de lietse hand. Frans leidt alles vast met de camera. Net volle letter met Frans onderdoeken. Krijgt op tijd, want de Duitsers doen een inval bij de familie Kloosterman thuis. Nou, toen zitten er dus ook mensen bij ons in de keuken, waaronder mijn Amke Bouke, dat was een broer van mijn heid. En die had ze toen meegenomen naar een concentratie. Die is uiteindelijk in een concentratiekamp terug te komen. Maar mijn heid, die wie net thuis, dus daarom namen ze hem mee.
Maar dat was natuurlijk echt moeilijk voor mijn heid, want dan... Ja, nou had ze mijn broer mee, maar dat was omdat ze mij net vinden. Dan viel je echt wel naar hoor, natuurlijk. Heel april 1945, Noord-Friesland is bevrijd. Ik kan zo het beeld opbrengen dat ik in een ledikantje lijn en dat ik Canadezen buis op een zolderkamer mij uit mijn bedje telden en mij mee over de zolder dansen en dat ik chocola kreeg. Ik was aan het buiten spelen en toen kwamen ze me halen om te zeggen dat mijn vader was gekomen. En ik ga naar binnen en ik herkende hem helemaal niet. Ze hadden het gezegd dus dat het mijn vader was. Dus ik begreep dat het mijn vader was, maar ik kende hem niet. Waarom? Toen ik klein was, ging onderduiken, toen was hij een grote man voor me. Maar nu zat daar een heel klein mannetje, want die Friezen die zijn allemaal veel groter. Maar ik herkende hem echt niet. Al die jaren dat ik daar bij hun was, heb ik nooit wat van ze gehoord. Ik dacht dat ze lang niet meer in leven waren. Omke Bouke komt in die dagen ook weer thuis. Uit het concentratiekamp Wilhelmshaven in Duitsland. Ik bedoel, na de oorlog sprak helemaal eigenlijk niemand over de oorlog. Iedereen wilde vooruit, verder gaan met zijn leven. En niet bij stilstaan wat er allemaal was gebeurd. Dat waren we allemaal zo. Ik had vriendinnetjes en vriendjes en die waren in de kampen geweest. En niemand die ooit wat vertelde. Pas veel later hebben we elkaar erover gesproken. Ook in Noord-Friesland komt pas jaren later ruimte om stil te staan bij de slachtoffers van de oorlog. Koningin Juliana komt naar Dokkumenij Zielen voor een betinking bij het oorlogsmonument. Lee is nog een keer terug geweest met haar man. En toen had ze een schilderij om mijn ouders jong. En oom Frans wou het eerst helemaal niet hebben. Want hij zei, dat hebben we niet gedaan om cadeaus te krijgen. Maar mijn moeder die wist wel hoe hem te overreden dat ze het toch zouden krijgen. En toen heeft hij ook geschreven dat het hem toch wel goed deed. Dat de mensen het zo waardeerden. Dat ze hem expres iets moois kwamen brengen. Hij vond het een prachtig schilderij. En dat schilderij is nu bij Frans, een kleinzoon van mijn heid. En daar had het een heel mooi plekje gekregen. Ik bedoel, dat was het enige wat ze nog hadden. We hadden eigenlijk niks meer na de oorlog. Na de bevrijding werd de oorlog deerzwijt, maar het contact tussen Lea en haar pleegmem Geeske bloot. Ik als Lea in 1959 naar Israël emigreert. Een jaar later gebeurt er wat slims. Als zoon Han, meisje maat en boerjongen Harm Bakker, een ritje naar Duitsland maakt. Het zal het leven van de families Kloosterman en Bakker, die elkaar zo goed kennen uit het verzet, voor altijd verrooien. We mij een vriend van hem naar Duitsland. Een ritje die wie vrachtautochauffeur. En je bent Nijengeer. En bij die bocht, die lange bocht in Nijengeer. Ja, daar is wat er gebeurd is. Misschien de lading begon te schouwen, of dat weten ze eigenlijk niet eens precies. Maar ja, daar is er uit de bocht vliegen. Harm hier niks, maar Han is dus, die wie eigenlijk op slag deed. Nou ja, en dan maak het je mem je in de nacht wekker. En die zei, Han had een ongeluk, gewoon we moeten naar Drachten. En dan moest mijn heid hem identificeren natuurlijk. Heel erg. Dat was zijn enige zoon. Ik bedoel, ze had twee dochters, maar een zoon is toch altijd
belangrijk in de familie. Omdat hij de naam verder draagt. Kijk, dat was heel droevig. En mijn hart is draaien daarna. Ik denk echt van verdriet. Ik overleden. Dat je zo rekkert. En nou nog, na zoveel tijd, als je dan stiert en de veelste warmte van je zus, dan komt het al binnen. Mij boervrouw Bakker zie het geestke na het versterren van haar man en zoon in de jaren 70 Lea op in Israël. Tante Geeske zei ook altijd dat ik haar grotere dochter in Israël was. Zo. Ik bedoel, we hadden gewoon een speciale band. En dat is zo gebleven, altijd. Ik ben in leven en ik heb kinderen gekregen. En ik heb kleinkinderen en ik heb zelfs een achterkleinkind. En tante Geeske had me ooit eens gezegd... Goh, je hebt al meer kleinkinderen dan ik. Ik zeg, maar het is allemaal aan u te danken. Want als u me niet had gered, dan had ik er ook niet geweest. Donderdag 12 maart 1981. Lieve Lea, Jacob en jongens. Bedankt voor je gezellige brief. Nu weet ik weer heel wat. Het is van tante Geeske. Ze schreef heel vaak, schreef ze me. Hoe is het weer daar te zijn bij jullie? Vast beter dan hier. Het regent hier wel haast een week. Ziet u hier die ketting die tante Geeske draagt? Die hebben haar dochters, toen ze gestorven was, aan mij gestuurd. Dat is reusachtig. Zoiets hoor je toch nergens. Omdat ze van me hielden. En ze zeiden ook dat tante Geeske het heel goed zou vinden dat het naar mij ging. Iedere jaar stuurde Lea een kist sinaasappels. Eerst stuurden ze die naar mijn mem en later naar mij. En dan moest ik ze over de familie verdelen. Jaffa. Vroeger verkochten we ze in de winkel, zulke dozen. En dan kregen wij ze gewoon in de winkel binnen. Maar wij krijgen ze nou via Lea. Want er waren maar een paar mensen in Nederland waar dat bezorgen waren. En dan zei die bezorger, ik ben een van de drie in Nederland die het nog krijgt. Want die andere mensen zijn er denk ik niet meer. Het is een klein dorp waar ik was ondergedoken. Ze hebben daar geen fruitwinkels en niks. En dat leek me een goed idee. Dan hoefden ze niet naar Dokkum of naar Leeuwarden te reizen. Dan kregen ze het aan huis. En de hele familie die had er plezier van. Dat was echt iets speciaal Israëlisch. Lea is Lea. En Lea is een deel van ons gezin geworden. En dat is een na de oorlog bleven. Net omdat ze onderdoekster was, maar omdat ze... Ja, ze jaren bij ons. Ja, ze is een deel van ons. Ze is wel een deel van ons. There is
was a house built out of stone. Wooden floors, walls, and window sills. Tables and chairs warmed by all of the dust. This is a place where I don't feel alone. This is a place where I feel at home. Meer verhalen en interviews? Luister je dan naar Smokkelbaan, de podcast.